Noortje Rutte van Consendo is ook aangeschoven hier. Goedemorgen, Noortje. Goedemorgen. De microfoon wordt wat lager gezet voor jou. Van hoog naar laag. Van hoog naar laag. Als hoofdsponsor van het evenement gaan jullie ook heel veel acties doen dit weekend. Straks komen we daar uitgebreid op terug. Want er zijn al ballen gespot in de gemeente. Die heb jij. We hebben de gouden bal voor de burgemeester. Dus, die moet ik gaan zoeken. Nee, die hangen we bij u om. En we zijn benieuwd wie hem bij u komt halen. Okay. Maar ja, ze weten wel waar ik ben. Ja, dat weet ik. Maar daar ben je nog niet mee gevangen, hè? Nee, dat is Je waar. moet hem niet zomaar afgeven. Oké, dus ik moet even mijn hardloopschoenen aan gaan doen. Ja, lijkt me een goed plan. Nou, leuk. Die uitdaging ga ik wel aan. Nou, kijk. Neem ons even mee, want er staan hier heel veel boksen voor het PNM-hoes. Dus de bedoeling dat mensen die de ballen vinden in Pelemaas en Bezel, die hier kunnen deponeren. Ja, klopt. Hier staan inderdaad voor elk kerkdorp een doos. En daar kunnen de ballen in gedeponeerd worden. En het kerkdorp wat straks de meeste punten heeft, niet de meeste ballen, maar de meeste punten heeft, die krijgt een bonus bovenop de opbrengst die vanuit het PNM-hoes komt van €250. Die wij vanuit Consendo en Convintzorg doneren. Waarom vinden jullie het belangrijk om dat te doen? Omdat wij de gemeenschap willen oproepen om samen iets te doen voor de ouderen. En op deze manier proberen we eigenlijk iedereen, jong en oud, in de benen te krijgen om ze hier te krijgen met de ballen. En daarmee eigenlijk een soort verbinding te creëren van we hebben een gezamenlijk doel en laten we daarmee deze actie ondersteunen. Buiten het feit dat wij het ook gewoon belangrijk vinden om iets dynamisch te laten gebeuren. Hè. We zijn allemaal achter de voordeur, maar voor de voordeur is het gemeenschappelijk. Hè. Nou, wij gaan samen de ballen verstoppen, zoals we hier staan. En wij hopen dat alle ballen terugkomen aan het einde van het PNM-hoes. En mijn collega Judith zal elke dag de tussenstand van de punten doorgeven. Ja. Want het is niet gezegd als de bal in Echo gevonden wordt, dat die ook in de doos van Echo hoeft. Je gaat gewoon je eigen kerkdorp de ballen of de punten geven. En de belangrijkste bal, die heeft de burgemeester. Dus wie durft, ben ik benieuwd. Wat gaat u met uw bal doen? Nou ja, dat is nog heel vroeg, Bart, voor zo'n vraag. Oh, sorry. Wat een leuk idee. En ik begrijp het een soort van ook van battle tussen de verschillende kernen. Ja, dus dat is wel een hele mooie uitdaging, mensen. Hè? En dan ook nog een beetje sportief bezig zijn. Ja. Mooi idee. En voor de mensen die niet via de livestream kijken. De dames hebben allemaal fel groen en rode sweaters aan. Dus je kunt ze dadelijk volgens mij ook zien in de verschillende dorpen. Ja, de bedoeling is natuurlijk, we hebben ons juist zichtbaar gemaakt, zodat ze ook kunnen zien van waar gaan die ballen naartoe. Dus hou groen en rood inderdaad in de gaten. En we gaan ze afhankelijk van de hoogte van de punten natuurlijk iets moeilijker verstoppen. En in de loop van de dag komen er allemaal socials via ons voorbij en via het PNM-hoes met wat tips van waar ze te vinden zijn. Helemaal goed, het is duidelijk, denk ik. Ik zie wethouder Wanten die al gaat zoeken zo meteen. Ik ga heel dicht bij de burgemeester staan. Dus die 15 punten. Ik zou zeggen, draag de gouden bal over. Die zijn er niet zoveel. Loop even achter ons door naar de burgemeester. En dan wordt hij hier omgehangen. Nou, ik is niet ik weet niet of het echt, maar ik heb er nog iets groter. Ah, kijk. Nou ja, dat is dan niet nodig hoor, denk ik. De bal gaat om het hoofd. Kijk. Kijk, de nieuwe amsketen voor de burgemeester. Helemaal mooi. Heeft u nog veel afspraken vandaag? Wat gaat u nog doen vandaag? Ja, als ik dat nou verklap, dan maak ik het wel heel makkelijk. Ja. Dan laat ik zeggen dat ik niet de hele dag in deze gemeente ben voor Pelemaas. Maar ja, als je ook over de gemeentegrenzen mij vindt, dat is misschien dan verdubbelen we het nog, de bonus. Oké, nou, we gaan u in de gaten houden. Als het te moeilijk wordt of te eng, dan horen we het wel. Dankjewel allen voor hier. Succes met de ballenactie.